Goed, en kom langzaam naar voren. We gaan langzaam aan eens beginnen. Gambig lekker, die een stoel, proef je een en de scoort zo. Iedereen is. Ik ga alvast een beetje wennen aan de kooi. Denk maar zo, de bakken zijn uiteindelijk vooral kooien. Ja, dan komen er steeds mensen naar voren te geloven. Christen met die grote prestaties, die grote evenementen, dat doen we even voordat alles gereden is. Denk maar zo, we bouwen de spanning een beetje op. Ik ben hier serieus aan het werken. We gaan denk ik toch langzaamaan beginnen. De jeugdprins en prinses hebben het pekskaloet gedaan. De wever is al verbrand. Zo'n woord ze gesproken bij het her. En hoe is het ook zoiets om de bakjes te gaan verzoepen? Wie wil dat toch al een jaar of zes doen? Voordat het zoiets is, want natuurlijk de bakjes erbij gaan halen. Want zonder hem is dit feest is het er überhaupt niet. Heb je een sjaal en een vlag? Iets wat geel, iets wat groen is. Maar maak het ook iets wat rood is. Gooi het in de log en geef nog één keer een geweldig applaus voor Bacchus, Sjaak, de eerste! En Sjaak, ik word dat toch een beetje rekken van dit jong, want ik weet, dat is natuurlijk niet leuk als het dadelijk afgelopen is. Maar ik neerdruk, het gaat gebeuren. Even geduld nog. Maar we hebben hier ook nog de wachten staan. En hoe er iets uit moeten we er nog even gebruik van maken. Van laatste officiële aangelegenheid. Laatste keer een protocol voor zover wij dat hebben. We hebben ook dit jaar, dan hebben we afscheid van Immers. Immers zijn vanavond het begin der bier geweest. En nee, hoe we altijd vullen hebben gehad, het metgedaan aan de wagen, het metgebouwd aan die geweldige spektakels die je hebt gezien met de hoedropen. Don, wacht er wat van staat, kom even naar boven, jong. Don, ik weet dat we zijn een man van de achtergrond en het blijft nu ook het liefst jonger staan. We vergeven het tegen, dat zier tegen. Bedankt voor de jaren dat ze bij ons was geweest, gewoon die ongetwijfeld nog zien. En ik wou zeggen, einde samen drinken, maar dan werd er wel een cola. Dat maakt niet uit.
als we een keer een bom nodig hebben, weten we dicht te vinden. Dames en heren, mogen we een geweldig applaus voor Dom. Dankjewel. Voor dank aan ons eigen Bacchuskapel. Het komende kwartierke mag ik wel zeggen. We hebben af en toe geleend van de prins. Daar zijn we dankbaar voor die mooie klanken die we ook vanavond weer mogen horen. Dan gaan we door. Als een wie gebroekelijk is, kunt er nog even naar voren. Dat is namelijk onze badmeester. En dan ga je even de temperatuur van het badje meten. En wie de groot badmeester betaamt, kan er dat op gevuld. De mensen niet. Ja, echt. Wil ze niet zeggen dat we dat niet voor niks te boeten hebben gehad? Dan erin met de gij. Dankjewel, badmeester. Maar moesten we toch zonder dicht, jong? Heel club verloren. En dan moeten we nog langzaam uitgekleden, Bacchus. En dan laten we even aan die adjudant, met die adjudant. Dat het zwaar zat vandaag, dat kreeg er hulp bij. Want dit is een populair podium. En ook de mini-afdeling die we sinds dit jaar hebben, we blieven aan het groeien. Je hebt gevraagd of ze het mogen komen vertellen. Ik weet niet, Wim, kom maar, kom naar voren, jong. Jongens, gezellig, gezellig. Ja, het zijn toch de mensen die de komende jaren moeten gaan doen. Ik denk dat je nog een beetje jong zit, maar dat komt ongetwijfeld goed. Kies toch iets zeggen, Thies? Laat me eens kijken. Ja, dat dacht ik al. Nou, de eerste Bachsclub dan, Sjoen Jas, Jasse. Nou, Bacchus, heb zo een beetje dorst. Hij moest licht daar op een kieken. Dankjewel, jongens, zo gesproken. We mogen nog heel even helpen. Neem Bacchus even de brug af. En dan blijft er even staan, want je zei het al, halve liters bier. En dat stiekem waren we al vanuit gegaan, want zo goed veel bereid zijn wij. We hebben het nummerke voor rug, dan gaan we even springen. Voor die jeugd die gewoon maar los, dan gaan we even doen, een beetje knallen. Holly! Thank you.
Ja, dankjewel, DJ. Jongens, dat mogen voor jullie. Ik vroeg me om weer even truc te trekken. De komende jaren zijn scheer aan de beurt. Maar nu is de beurt aan Bagge Sjaak. Nog 4 minuten, ongeveer. Sjaak, dat hebben ze een steun en toeverlaat gehad. En dat is Tina Adjudant. En die moet natuurlijk ook zijn grij inleveren. We zijn niet zo riek, dat we nog elke moment kunnen geven. Dat is zo'n plastic ding, jongen. Dat kost fortuinen, dat ze niet weten. Neem hem er maar eens af. Kijk eens aan. En dat is eigenlijk wie ver we dat je dan willen uitkleien. Want hij hoeft nu dat badje in en dat is een voordeel van adjudant zijn. Want geloof me, de adjudant, als adjudant was, dan liet ze door het jaar heen al genoeg. En zeker met Sjaak. Altijd maar slepen met die koffer. En over de koffer gesproken, ik denk dat Sjaak wel een sigaretje kan gebruiken even. Vanaf november met dat ding aan het slepen en steeds verkeerd op, nee normaal. Zoek die gedoe dat assortiment, jong. Laatste sigaretje. Ik zou dat niet te grote doen. Zo lang gaan we het ook weer niet maken. En dan steek ik ongeveer een lekker sigaretje aan. Oh, steek hem maar lekker op. De scepter, de prachtige scepter. Dat is al veel om te doen geweest, heb ik gehoord. Ook die moeten we weer inleveren. En daarvoor zou ik willen vragen of de leden van de shops weer even naar voren willen komen. Of één emers of twee emers. Ja jongens, kom naar boven. Ik een klein beetje schuiven. Oh, wat ik helemaal vergeten ben, we hebben een verrassingsact vandaag. En die is niet zozeer voor het publiek een verrassing, maar vooral voor de artiest. Carnaval, we komen samen op het boerenbal. En natuurlijk in de shoppenstal. We vissen door tot zomers laat. Oh, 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 jong en oud. We weten niet als je wat die route wat. Polonaise dit zo met de rot. Vast de long in altijd zaad. Oh, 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 geel en brun. Vergeet het woord in tekstje aan, leg alweer wonderaan. Carnaval, het is nog weer begonnen. Ja, dansen nu de dag en maak muziek een volle kat. La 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 la. Dan zitten wij in de carnavalskleur. En ben zeker van de toeter. Ja, we hebben wat plezier. Oh, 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 is met ons. Schut is allemaal die wijnkes los. Deze party is nu pas begos. Schut, wil ik nog een in. Oh, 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 heel en groen. Vergeet het hoort niet, meisje aan. Wij gaan weer onderaan. Carnaval, het is nog weer begonnen. We drinken ons nog één, zieken vallen we binnen.
dankjewel, Swap 2. Tom Artiest en wie? Kosten nog meten, veel gespaard. Neem de chef door met. Wij danken u ervoor, het wordt prachtig en origineel dit jaar, dat mag ik erbij zeggen. Wij danken u weer, we hopen u weer op een receptie te zien om een nieuwjaar te ontvangen. Nee. Ik weet hoe ze woord, chill. Adjudant, neem hem die prachtige, ik wou bijna het voor verboden woord zeggen, maar onderscheiding af. Kom even hier met die sigaar, jong. Ja, dat is een hele bos, dat symboliseert waar we allemaal geweest zijn de afgelopen week en daar horen nog een plek. Sjaak, wat hebben we geleerd met Tegels Bakkers, als we naar bedenken. We hebben geleerd dat ze na een heel weekend op stap zijn, vrijdag, zaterdag en zondag recepties afgaan, dat ze dan even goed op zondagavond om 9 uur nog naar dansles kunnen gaan. Ik heb er nooit met gemaakt, maar het kind. We hebben ook geleerd wat er gebeurt als onze scepter in bezit hebt. En wij zijn nog niet helemaal met ons. Dat hebben we ook geleerd. En ik denk dat heel raar geleerd heeft dat ze nog beter met de hand vanaf kunnen blijven in het vervolg. Maar dat is ook het spel dat gespeeld moet worden. En dat spelen wij een keer. Durf zo een jas aan, ik vroeg dat je dan de ogen af te nemen. Dat is misschien het koud. Maar dat werd nog wel veel kooien. En dan zien we nog een honger, dan word ik hoors vergeten. Wien Koning, dat was niet alleen Bacchus, dat was ook Wien Koning geworden gisteren in het keldertje bij Elvo Thijs. Ook daar hebben we gelachen. En dan voor ook de woorden van dank dat wij van Blaire een jongens, moet ik zeggen, hebben mogen lenen. Ik stel voor dat Geerdoe, hoe deze prachtige sjerp zo in het gezichtsveld hangt. Dat Geer een prachtig muziek gespeeld. En dan gaan we nog heel even van Bakkie Sjaak kunnen genieten. Het scheelt dat het niet zo koud is, dus dat kunnen we gewoon nog even blijven staan. Oog de sheriff, die mag nog af, want Bien Koningen die verzoept ze niet. Die bezoept ze, ik weet niet wat ze daarmee doen. Op verzoek van Elvo Thijs rekken we het nog even.
We draaien ook altijd één nummerke. Ik hoop dat je nog even het geduld hebt, want dit is toch altijd een mooi momentje. We draaien ook altijd één nummerke. En dan doen we altijd een beetje research van wat vindt die jongen nu schoon. Want we willen stiekem natuurlijk een paar truitjes zien als er hier goed zijn. We hebben research gedaan en dan zijn we bij het volgende nummer gekomen. Dat was even via de telefoon geluidig. Adjudant, wacht eens. Pak u eens vast. Geniet ervan, maar ja. Si potrebbe cantarla un milione di volte, bastasse già. Maar volgens mij was dat wel schoon. De gezin, ik zit er een beetje na te geven, maar maak er niet druk, hij werd wel een kans na. Verder we afscheid nemen van Michael op dit podium. Aan dich het laatste woord. Dankjewel. Ik wil Geert iedereen bedanken voor de fantastische vastelovend. Er zijn drie mensen die ik extra wil bedanken. En dat is op de eerste plaats mijn moeder, die altijd schoon. Dat het fijn wit was, dat is niet waar. En mijn vader, die het mij altijd bracht en ook weer kwam holen. En dat is niet langzaam dankjewel, Joeks Kapel. Maar op de laatste plaats, Michael, hartstikke bedankt jong, voor deze schone vastelovend. Maar ik zou niet zongen, zongen de jongens en meisjes met die grunjes. Jij ook, hartstikke bedankt. En thank you.
20 jaar afsloot met voor de eerste keer en de laatste keer mijn spreuk. Zonder trui aan de mond, triggers bakkes rond. Voilà. Dankjewel, Sjaak. Zo gesproken, dat kwam uit het hart, dat we kunnen zien. Michael, nu is het toch echt gedaan, jong. Het spiet me, maar doe maar eens van die bühne af. En een zekere visboer in Remeun zou zeggen, boempaf, van de podium af. Ja, dat is hem ook geweest vandaag, moet ik even aan denken. Wacht eens, stuitie, ganse lijn. Naaks, wou ik bijna zeggen. Vervulde het ongetwijfeld inmiddels wel. Loop maar langzaam naar voren. Want we gaan langzaam afscheid van die nemen. Zo wie dat heeft, gaan we dadelijk aftellen vanaf 11. Ik verzoek de leden van de Wachtersclub om ons traditie voor het derde jaar nu. Paarman kieken me vragen aan, Paarman begin al. Ah, kijk, dan werden er een deel wakker. Ja, ik ben de collega, ik ken het niet. Ik heb geen idee. We gaan aftellen en dan zeg ik wat ik normaal ook zeg. AV Bacchus, zie die gaan zoepen, groet u. 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ik stel voor dat we naar binnen gaan, we hebben langzaam boete gestaan.